Valse hoop en onjuiste informatie, dat is een gegeven door onderwijsvakbond Doen. Tenminste, dat zegt onderwijsminister Sitré van Heydoorn. Zoals bekend was er 29 oktober een overleg tussen Doen, minister van Heydoorn en minister Hato namens bestuur, planning en dienstverlening. Daarna werd door de voorzitter van Doen, Marbella Verlipa, gezegd dat de onderwijsminister had aangegeven dat de voorstellen van de vakbond in de ministerraad zouden worden besproken. Maar gisteren legde de minister uit dat dat niet gaat gebeuren, dat de voorstellen geen juridische en financiële onderbouwing bevatten. En Doen is niet de enige vakbond die de belangen van docenten en niet-docenten vertegenwoordigt. Daarom wil hij dat er een gezamenlijke werkgroep de voorstellen gaat uitwerken. En hij beëindigt zijn verklaring met de mededeling dat valse hoop en onjuiste informatie het vertrouwen ondermijnen en de bereidheid om samen tot duurzame oplossingen te komen relatief hard